Zwaar om zo hoog te houden. Terug naar binnen. Gezicht kwijt. Hup. Helemaal kwijt. Doe je scherp? Ja. Dat is niet scherp. Het is vlam. Oké, is het nou scherp? Volgens mij wel. Nice. Awesome. Nou. Ja. Dan gaan we eventjes de microfoon eruit trekken. Oké, dit is met de gewone mic. Met de onboard mic. Even achteruit lopen zo, want anders is het weer te donker. Ja, het is wel een andere look. 18 mm. Ik ga even buiten, kijken hoe dat klinkt. Het zal wel heel licht worden nu. Super licht. En hoe klinkt dit? Klinkt dit ook oké? Of minder oké? Hol? Awesome.